Tidia Moers. Ja, beter dan dat. Tidia Moers, nee nou mag. Ja? En me zaad was gewisse dappen nou. Because a mag wou mag, en me zaad wou gwats, en hees wat Tidia Moers. En meer heeft wel mis van gaan. Tidia Moers was al kizek. Ja, Omag. met tik. Ja, because bij Portel Drodel, bij mijn trein, maar bizet Portel Dal, mijn trein niet bij dan duur nou. Me zaad bij Torstel, en wat gewisse dappen nou, bij pagina en terug. We beter en divers tik a tikke moers. Tidia Moers, bij... hees zo tik, dat we woos bij... Enfin, nou goziel dus een duurt, quoi. Ah, tik, wie heb je een dudde? Ja, hees zo tik, kijk woos. Ah ja? Ja. Ah, maar ik Van gij druk. Het gaan gij kamerads. Poin zo laat binnen ja. Hij zo tik, ga je wous, quoi. Ja, hees zo tik, het gaan gij kamerads. Het maar heeft die bim, dan hees zo tik kamoes. Het ook het ook. Nek je dat gas kovan, nee. Tik njan, dan duur kenne. Wie daar hees ik al. Ja, maar je doet. Wie doen dan dat kenter. Hees zo pandie en quoi. Hees zo tik kamoes. Ah, ja, zo het gehoes, quoi. Zo, maar bezoan, ja, niet jaren tik. Ah, daar hees ik die Tidia Moers, ja. Ja. Ah ja, we zouden wat geweest aan het staan. En we zouden dan de klas gaan. Dus dat pa Martin al maken hoor. Ja. Wat ik trouw nou. Met tikke moers, wat? Dus de dat, ja. Ja. De zoet. En dan is er meer op plaats. Dan zo kan zien dat je dan van je met de kozeel dekwa. Ja. En je wist kozeel met de dan dus kan je dan doen met trepina. Surtout dat heet ik aan charge. Orlon mal, nek je vian duur je pot, quoi. Non. Daar is tikke moers, Het quoi. is je moord. Enfin, wie daar heet ik kwam. Ja, wie heet Met me bekleed la ik je laden met via hezek. En mijn man de laat we dat tikke via zout. Ja, maar per een teletrek per herder, nee. Ah ja, laden we via zout. Oh ja, dan hoe zo tik. Maar normaal niks sans te betigen hoor. Non, maar moin zo de laden. Ja. Maar de loden zo, moet de laten je lood betigen. Figurlo de laden ik je laden naar me via hezek. Oh joh. Ah ja, via real we. Ah ja, moet de laten weer jellen dan. Ja, mais Google respect. T'es pas y aller à Virion, hein? Ja. Kijk, on l'avait laten weer jongen, wist je maar 3 weken dan met de Peter en het laten de PB Labia zout bij PB Dut. PB gewoon een aantal de lees. We zullen PB kijk zij branden kijk la machine zitten weken daar. PB kijk zij ben niet dit een aantal allez slabé de tout. Poison tietje, wel nu Peter. Poison tik. Ja. Ja, maar de wist je ben die winter ben daar wat tietje. Maar ja, met moed, ja. Maar ze hebben ik de wat kid wat gewoon même sens même figure. Over nek tik met moed wel mag, quoi. Non, nek pas même sens figure. Over ma die later de poison tietje. Tietje met de nawa stabi alles aller. Olon kizek wat tietje. Maar wat gewisse dappen nog. Men zei wat gewisse aan toestand, figure dat penal d'apart. Ah ja, mais viske rode ruaden ou gata. Gazout? Gare tik, gare hezek tik. Non, nou, bij de rue gush me lang kan me zeggen dat ik hier hier wist. Ah ja. Ah ja, heb je een tijdje moe, dan moet er zo... Ja. Die waren maar persoon, no? Een meisje en dam, quoi. Ja, oké. Hé, lam in da gata. Ah ja, laat me kijken. Ja, dat trouwens in zilje toen, dat heb ik nou zo merk gezien. Zo, ja. Mais chance dat bit puger, in de dent. Ja, oké. Ah, sacré ré, même. Maar misschien ben ik leun naar rue gush bij daar. Ah ja, maar hij dat nou, met pivintje den, wat ik wist om tosten. Heb je bij spul, heb je gushal, wie ze kroeg heet, wie je spuringen. Heb je daar de man bij die pellen, ben lekker britten. De tram tappen bij Nicole, die is controle, die is bij ben. Heb je daar de man bij spul al. Ze heeft die lesje Nicole gaan passen. Tela on Nicole. Ja. Peter Andra. O Nicole zo, een machine bij lekker, ook bij lekker britten. Nek je wakkel aan de nek je Ah, nou, wakkele, le collier. Ja, goh, ja. Ja. Toen met de galstro bij lekker Nicole, dat zou wees bij lekker daar. Nicole? Ja. Ah ja. Ja. Fais ça, mais ma pêche d'expliquer dim. Fais ça, ja, Nicole. Aan Nicole, ben ik aller. Ja, maar moi wel op Brit. Maar ze hebben de Nicole rijdt toen droog, drezen dan die hoek, zo met zo. Ah ja, gare tout den droog. Dus ik ben wel... Mais misschien wel droog moest. Je bent nog niet jong, wie? Oh, nou, nog geen brem wel lekker Nicole, hè. Wat vind je zoete? Ah, dus ik als kees kind aan brem. Maar alleen, als je niet... Maar kan paard zo toetreien. Treien aan de stijl, maar twee leggen die de spinnant kan doen kiezen. Ja, mais Gauchal, wie spart tout? Wat heb je Ah, bah ja, maar de Gauchal, wie daar la boer gaat al Ah, ja. Dus geen. Mais qui me De lood, wie daar lekker Nicole de mens rabren, dus ik weet dat niet. Nee, wil je niet petten waar? Waarom is die hoelen genezen expliquer dim? Nicole.
Nicole. A wattel a bisgek a plus betram ga Gahisk. o hoiler. Niki gahisk, paladin. Jo, tro mallet ko. Ja. A go a hoiler na war gek a leer a machine better bisget an krein. Ja. Kraan, beraan, weet je. Rein am moch. Ja, raan amor, velat. Ah ja, pas krein am moch. Het waar hoier o vis lekker dan o de moins Ja. Pigis troch do moins de tam na zi rosne begaftin dram na kambos vila. Krein die lekker bij hoier. Weet je, die rosten, hè? Ken pen bleode? Ah, ja. Die waaien, nee, qua die sploegen, nee. Ja, betam campen de model. Die rosto pleo dan te school. Dan heb je dat eten. Ja, ga me maar o bleu hier meer zie om bleu pivinten de. Ja, paladin, ja. Paladin hier. Ah ja. Après on befrik comme breur, pe man breur. Gapet dat je kriebe daar blauw. Ore dan? Ja. Oh, pek. A grip, prends ma brosse.